Ik joe het hier weer een prachtige dag met een blauwe lucht en volop zonneschijn. En het is haast moeilijk voor te stellen dat we het weer te maken krijgen met ruimwetter. Maar joenen vannacht is het nog net het geval. Joenen vannacht nog brede opkledings, eerst helder waar, later ook wel wat meer bewolking. De temperatuur die zakt het net meer zo 400 uit als de oude dagen. Het wordt een graad of 1, want 3 boven 0. En daarbij hebben we te maken met een matige, want vrij krachtige wind komt uit het zuidwesten. Windkracht 2 tot 5. En dan morgen. Morgen al heel gauw hebben we overal bewolking en er valt ook uit en terug wat reën. Maar ik verwacht je wel dat in de rin van de middag het weer droog wordt en dat de zon er weer bij komt. Dat de bewolking weer wat evenbrekken zal. De temperatuur is een beetje hetzelfde als joert, een graad of zo'n 8. En daarbij hebben we meer wind, die is matig en krachtig. Windkracht 4 tot 6 en die komt uit het westen en het zuidwesten. Meer wind dus en dat is ook het vooruitzicht, meer wind en meer reën en bewolking. Toons die is dan daar met een stormig waartype. Komen ze op een windkracht 8 onder de kust. En daarbij een temperatuur van 8, 9 graden. Het is dan bewolkt. En ik geen frost meer, zeggen we onder nachtelijke temperaturen. Vrijdag is een oergangsdag eigenlijk nou weer een wat beter waartype in het weekend. Nog wat reën, de zonne komt erbij en de temperatuur van zo'n 9 of 10 graden. En sleun bloot het dan droog en ook snijn is dat het geval. Nog een hoffelijke jong verder.